hak en de steen. Uttelkoor, zij staan zij. Naar rechts. Do-si-do. Lopen, maar even doen rijden, want ik zie dat hier één niet mis is. Als we even een uttelkoor gaan, dan is het de bedoeling dat we even naar rechts gaan en dan krijgen we naar je partner. Maar de partner waar je nou bij bent, beginnen we gewoon hoe naar je. Wanneer binnen vrouwenkampioenschappen? Nou, over een maand tochten we maar. Daar doen we het net voor. We ben je dan voor een oefening? En voor verdienen daadje. En voor als ze ons spreken om op te treden. We gaan wel eens naar bejaardenhuizen toe om op te treden. Links terug. Do-si-do with one below. Hier. Mannen do-si-do. Nou wij we swingen. Oké, neem maar mee. Koffie. Wat bedoel je hier? Volksdansen, nationale, internationale dansen. Overal waar dat zijn echte volksdansen. Ik heb nog net een valleta schoen en ik heb nog net een ijspolka schoen. Nee, die doen we net. De vereniging, hoe lang bestaat die al? 40 jaar. Hebben die dan ook iets speciaals doen? We hebben uit eten geweest en we hier 4 buikdanseressen. Die kwamen te optreden. Oh, dat is wel heel wat En dat anders. vonden vooral de Mali die meegaan, die vonden dat prachtig. Ah, daar komt een Mali van mijn hoek. Ja. En Waldo. Want wat is de insteek van deze molen? Mij ook aan de doosje en vooral gezelligheid. Er zijn een hoop vrouwen en ik, die zijn alleenstaand. Het is goed voor de sociale contacten. De meesten zijn in beweging. Je praat met een man, je doet wat naadjes op. De jongste is in 60 en de oudste is 12 jaar. En dat is een van de betten, ja. Die van 12 jaar. 3, 4. Wisselpas, wisselpas. Twist, twist, twist. Wisselpas, wisselpas. Rondje. Zijkruis achter, zij en tik en zijkruis achter. Waar ben je man? Wie is normaal lief? Die horen net van douchen. Die horen net van douchen, zei je al? Nee. Of die kennen het net. Of die willen het net. Het zal het laatst wel wezen, denk ik. Ja, het is een combinatie, denk ik. Mannen zijn een beetje stief en die willen niks. Ze willen alleen maar mij te eten en mij reisje. Wie ben dan de man hier? Is dat net moeilijk? Wat moeilijk. Om als man te douchen aan je vrouw binnen? Nee hoor, helemaal niet. Nee. Ik ben haar Doe het van het partner. begin af aan al dus. Nou, ben ik wel gewend. Je doucht al een paar weken. Ja, vanaf 84. Je hebt een protte nog dan. Ja, ik vind het heerlijk. Alles is leuk. Ja. Wil je wel eens een breakdance? Nee. Nee, ik zou het niet weten hoe het moet, maar ik zou het eens een keer kunnen proberen. Maar wat vind je dan de leukste douche? Kun je dat zeggen? Hier, de Iwuska. En hoe gaat het soks dan? Nou ja, dat kan ik zo niet uitleggen, dat moet ik dan voordoen. Ja. En zijkruis achter, zachter naar binnen en door. Zijkruis achter, zachter naar binnen. Allemaal. Nou, dat is een beeld wat we maken eerst van kopertrieën een soort opzet, een geraamte. En dan pak ik deze was die ik heb, dan komt het er zo op. Dus dat is eigenlijk de bedoeling om
met al die tritjes om daar deze was op te brengen. En dan is het de bedoeling dat je er een bronzen beeld van jetten hebt. Meestal doe ik dat van klei, iets meidje. En zo is ik begonnen, een potje meidje en wat weet ik daarvan. Zo, je bent al die dingen die ik in een kommetje, al die rondjes, die druk ik in elkaar en die maak ik dan glad aan de binnenkant. En dan wordt het bakt. Dat is de Twieslerveert. Dat is hier de oude dik naar je buitenposten. Dat is mijn eerste skiller en de zie ik. Maar dat is moeilijk. Je hebt een pot staan. Ja, daar ben ik mee bezig. En dan heb ik hier, en ik denk, daar moet misschien nog wat in, maar dat doe ik net. Dan hoor ik op. Ik geef zo'n oude mattenklapper, die is nou helemaal stikken, en die wies daar. En dan wil ik net een mooie mattenklapper, maar dan word ik dat ding gebruikt, wil ik schilderen. Hier binnen bollen, als je die villen, dat is een heel apart gevoel is dat. Daar is nou een bootje. Maar ik wil alleen dat stukje. Dat interesseert me en de rest interesseert me net van die boter. Jouw hele huis hing het graad vol met jouw eigen schilderijen. Ja, nou ja. Zo, hier heb ik een. Dat is een pastel. Jou hebt een heel soort ding makken. Ja. En het aparte is, ik maak het van mezelf. En dus als het ergens stiert of leidt, dat doet me goed. Als ik het kwijt ben, dan ben ik het kwijt. Ik ben al hier eenlingen wat ik maak. En je wil die eenling graag bij je houden. Ja, apart. Iedere schilderij heeft bij mij een verhaal. En dus het gaat me om verhaal waarschijnlijk. Ik weet niet wat het is. Je wil die verhalen graag bij je houden. Ja, waarschijnlijk ja.